Begin dit jaar zelf zei u nog, die bonnen waren goed voor de betrokkenheid, voor het volk. Jammer van de kritiek, maar ze worden niet afgeschaft. Wat is er gebeurd? Nou ja, kijk, we hebben gekeken hoe we de regionale betrokkenheid bij het LVK, hoe we dat voor de hele provincie overeind zouden kunnen houden. Want we merkten dat bijvoorbeeld uit de Parkstadregio de verhoudingswijs toch steeds minder inzendingen kwamen. Het LVK heet niet voor niks het Limburg Vastelovensliedjesconcours, dus we willen ook graag die deelname uit de hele provincie hebben. En qua liedjes, maar hoe kun je die deelname vergroten door de krantenbonnen te schrappen? ja, dat zal ik u uitleggen. Wij merkten dat bij die bonnen steeds meer, en dat was afgelopen jaar was dat ook heel duidelijk het geval. Duidelijk werd dat met name artiesten uit bepaalde steden, grotere steden, maar ook uit bepaalde regio's, dat die verhoudingsgewijs toch veel minder stemmen via de bonnen kregen dan anderen. Hè. Je zag dat allerlei acties die op gang gezet worden, dat die vooral in de dorpen en de kleine kernen op gang worden gebracht. En dat werkt toch op een moment wel ten nadele van de artiesten uit de grotere steden. Kijk, die bonnen die hebben een prima functie gehad. Die hebben gezorgd voor beleving, die hebben gezorgd voor betrokkenheid. Maar je zoekt wel naar manieren om te zorgen dat het over totaal eerlijk kan blijven. En we hebben altijd voor die bonnen gestaan, maar op enig moment, ja, als ook de technische mogelijkheden groter worden, ga je toch kijken van, nou, hoe kun je zorgen dat het ook eerlijk voor de toekomst blijft. En we gaan dus nu ook zorgen dat mensen uit de hele provincie via sms of via telefoon kunnen stemmen. Maar dat ze dan ook verplicht zijn om 3 stemmen uit te brengen. Ja, hoe dat in de toekomst gaat wil ik zo meteen nog even met u verder praten. Er was weer kritiek dit jaar over het al dan niet ronselen van die bonnen in de krant. Begin dit jaar ook te zien bij L1. Het gaat om een liedjeswedstrijd en niet om een populariteitswedstrijd. En bij een liedjeswedstrijd zijn het liedjes centraal. En dan gaat het er niet om dat wij nou toevallig mensen kunnen ronselen. De hoofdinvloed moet komen van de jury. Want het liedje moet beoordeeld worden objectief. Want het is een Vastelovense liedjesconcours. En geen Vastelovense populariteitsconcours. Luc Volders, oud-winnaar van het LVK, liedjeschrijver. Ja goed, oké, maar het is in de familie, dus dat noemen we gewoon zo. Je sms mag er wel nog worden. Is dat geen dubbele moraal? Want je kan toch ook hele sms-bundels inkopen? Kun je nog ronselen? Ik denk dat het ronselen met sms misschien wel eens vele grotere vormen kan aannemen dan het ronselen met bonnen. Want met bonnen moet je toch alles gaan uitknippen, moet je toch alles ordenen, moet je alles regelen van wie stemt waarop. En vroeger moest je 6 kruisjes aan, 6 liedjes aankruisen en nu nog maar 1. Dus dat was ook al een stapje achteruit. Maar met die 6 kruisjes was het heel moeilijk om een heel systeem op te zetten. Heb je zelf geprobeerd ook wel eens? Of? Ja, nou, ik heb me daar eigenlijk nooit veel mee bezig gehouden. Maar heb je zo'n achterban die dan, we gaan stemmen, we gaan overal de dingetjes weghalen. Ja. Dus jij mist de bonnen. Ik mis de bonnen, jawel. Het is toch een stukje nostalgie voor geweldige verhalen van mensen. Wordt allemaal digitaal nu? Ja, het wordt mensen die de krant open doen en die dan zien meer met een gat in hun krant dat iemand dan de bon heeft uitgeknipt. Of de krant niet bezorgd. Ja, de niet bezorgde krant. Maar met die 6 kruisjes werden er afspraken gemaakt onderling met bevriende clubjes van we vullen allemaal de 6 dezelfde kruisjes in. Dat gebeurde ook. En daarom heeft de stichting daar 1 kruisje van gemaakt. Nou, ik denk ook niet dat, kijk, je kunt zeggen, dan wordt er weer kijk, elk systeem, daar kun je van alles op aanmerken. Ik bedoel, je zoekt een beetje naar het midden om die betrokkenheid van die mensen, van het hele volk, om die zo goed mogelijk te waarborgen. Natuurlijk, elke techniek is weer vatbaar voor fraude. Maar de kritiek op die bonnen is eigenlijk ook al, ondanks dat we het elke keer hebben uitgelegd, ondanks dat we het met notaris erbij deden, die bleef al die jaren aanhouden. En op een gegeven moment hebben we gezegd van nou, als dan toch ook heel duidelijk blijkt dat uit bepaalde regio's er gewoon echt nadeel kan worden ondervonden. Hè? Bijvoorbeeld, laten we een voorbeeld noemen, een liedje uit de Parkstad wat bij de hoofdjury nummer 4 werd. Dat komt niet in de finale omdat het geen bonnen bij elkaar verhaalt. Nee, dan kun je toch zeggen, dat is toch feitelijk ook niet echt... nee, maar ja, hetzelfde geld kun je zeggen van het liedje wat bij de volksjury als 4e eindigt. Bijvoorbeeld dat liedje uit Beek. Dat was bij de vakjury als laatste geëindigd volgens mij. En bij de volksjury... Bijna als laatste. Bijna, bij de sms staan en bonnen eerste. Maar als eerste.
Ja, dat is ook eruit gevallen. Ja, dus wat is dan eerlijk? Ja, als je zegt, het is van belang dat je naar kwaliteit kijkt. Nou, de hoofdjury die kijkt naar kwaliteit. Het is van belang dat je het volk zijn stem goed hoort. Dat kan via de stemmen van de sms en van de telefoon. Die tellen beide voor 50% mee. Ja. Je kunt aan elk systeem kritiek hebben, maar dit is gewoon een manier... Maar nu de bonnen niet meer meetellen, dat is eenduidelijk. Ja. Daarmee zou je het ronselen voor een deel kunnen voorkomen. Maar via sms en telefonisch contact zou je het ook kunnen ronselen. Tuurlijk. Ik had er ook mijn vrienden op jutten om te zeggen... Ja, dat klopt, maar we hebben dus nu gezegd, en daarom zijn we niet over één nachtreis gegaan, en hebben we ook echt goed gekeken naar de technische mogelijkheden. Je moet per keer dat je belt, en je kunt maar 1 keer via een telefoon... je kunt maar 1 keer bellen, dat is zeker. Is dat zo? Dat kun je, ja, je kunt meerdere keren bellen, maar tel maar 1 keer mee. Maar mij hebben ze vaker gezegd van ik heb tot 10 keer toe heb gestemd en ik kreeg steeds de mededeling van proficiat, u heeft gestemd op het LVK. Die stem proficiat, die wordt wel gekoppeld, omdat die automatisch gezet. We zeggen elke keer erbij hoor, het levert wel geld op, maar tegelijkertijd het telt maar 1 keer. Maar dat klinkt een beetje de dubbele moraal. Enerzijds wil je stemmen ronselen voorkomen. Anderzijds gaat hij wel door met sms en telefonische stemmen. Dat levert de stichting veel geld op. Nou ja, dit geld, kijk, wij houden zelf daar als stichting niks voor. Dat geven we allemaal voor het doel uit. Nee, zeker, maar het levert geld op. Het is een van de bronnen om dit evenement te kunnen betalen. Ja, nou ja, dat klopt. En dat is ook nodig, anders kun je het evenement niet meer uitvoeren. Helemaal helder, maar punt is dan, wat heeft dan het effect als je de krantenbonnen weghaalt, maar via sms je alsnog de boel zou kunnen manipuleren, om dat linkerwoord te gebruiken? Dat kun je nooit 100% uitsluiten. Maar wat ik net nog aangeef is dat je nu ook verplicht bent om 3 stemmen uit te brengen. En als je zegt van nou bijvoorbeeld men koopt bundels op, dan is het bij 3 stemmen uitbrengen is dat een stuk lastiger. Maar is het systeem waterdicht, Joep? Het systeem is of kun je in India of in Brazilië sms-bundels kopen voor €250 en ik zorg ervoor dat op zaterdagmorgen bij de halve finale vanuit India komt dan een bulk aan sms'en binnen bij jullie server. Bij mijn weten is omdat wij dus nu verplichten om 3 stemmen per keer uit te brengen. Als je maar 1 stem uitbrengt, dan telt die stem gewoon niet mee. 3 stemmen per keer is dat, hebben wij begrepen, nagenoeg uitgesloten. Of dat voor de toekomst zo blijft, dat weet ik niet, maar dan moeten we het weer opnieuw gaan aanpassen. Maar dit is een manier om de betrokkenheid van iedereen in Limburg die het LVK hoog heeft, om die zoveel mogelijk te kunnen garanderen. Hoe ben je zeker van betrokkenheid? Hè? Want jullie roepen steeds van het volk doet mee, het LVK leeft. Er zijn veel mensen die zich daarbij betrokken voelen. Maar als je dan de uitslagen kijkt ook van de afgelopen jaar en je ziet inderdaad wat jij zegt van die grotere steden, de deelnemers, daar wordt eigenlijk geen actie gevoerd. Iedereen die niet actie voert, ja, die eindigt ergens in de middenmode of ergens onderin. Of heeft geluk dat hij beschermd wordt door de hoofdjury bij de eerste 3. De vraag is natuurlijk of dat LVK wel zo leeft in de provincie. Of dat het steeds is dat rondom halve finalisten allerlei actievoerders zitten. Die er wel voor eigenlijk een intiem feestje van de betrokkenen en mensen daaromheen. Nou, je kunt, kijk, het is... Maar beste Tom, ik heb wel eens eerlijk gezegd, op het LVK zijn in het verleden meer stemmen uitgebracht dan hier op Provinciale Staten. Als je het hebt over leeft het, dan denk ik dat op zichzelf daar wel een bewijs van is. Men heeft de gelegenheid om een stem uit te brengen. Dan blijf je altijd natuurlijk met de vraag, is dat wel of niet eerlijk, is het wel of niet reëel? Als het gaat om de wijze waarop we tot de winnaarkeuze komen, dan verandert daar niks aan. Dan geeft het volk 1/5 stem, 3 provinciale vakjuries en een... maar ik begrijp jullie dilemma ook wel, want jullie willen het volk een stem geven, want dan leg je dat ook breed in de provincie neer. En in de finale telt het voor 1/5 mee, maar in die halve finales zou het toch wel fijn zijn als bijvoorbeeld zo'n hoofdjury ook nog eens aan de hand van onze beelden of opnames van de halve finale, als die nog eens een keer eroverheen zouden kunnen. Dat had ik eigenlijk gedacht dat de verandering zou zijn. Dat de jury, nadat ze in december rond Kerstmis bij elkaar zitten en ze kijken de tekst in een schoollokaaltje. Dan hebben ze ook alleen maar de tekst en dan horen ze het liedje, dat ze na bijvoorbeeld de halve finales nog een keer opnieuw gaan kijken. Oké, dit zijn nou de finale liedjes en nu gaan we nog een keer kijken. Dit gaan de punten, want het is een groot verschil of je liedje alleen maar hoort in het klaslokaaltje of dat je de performance ziet. Ja, maar de knappe heren uit Blerik zeggen van het gaat niet om de populariteit. Hè, de heren die we net hebben gezien, Lenders en Bettingen. Maar het gaat om het liedje. Ja, nee, dan moet je uitspreken. Het gaat over alles. Het gaat over de totale... Dat is juist de discussie. Waar wil je naartoe met het LVK? Ja. Wordt het een songfestival, een populariteitsfestival, of gaat het om de tekstschrijvers en componisten? Op dat punt staan we volgens mij nu.
Dat denk ik ook. Kijk, Wat was het antwoord dan van de stichting? Nou, ik denk, kijk, waar je naartoe moet, is dat je zorgt, en dat is het uiteindelijke doel, dat er elke keer 20 liedjes in de finale staan waar heel de provincie zich in kan herkennen. Wij proberen dat nu ook, hè, want we hebben het telkens over die bonnen, maar wat we dus nu ook gaan doen, is dat we zorgen dat in elk geval in de halve finale elke regio met 6 liedjes is vertegenwoordigd en in die finale elke regio met 3 liedjes. Maar dat wil niet zeggen dat daar de beste liedjes tussen zitten, want als er uit het midden nog niks bij zit of uit Zuid, nou ja, dan is die minder, maar gooi je maar erbij. We hebben met vastelovend te maken, net hetzelfde als met voetballen. Iedereen heeft er verstand van en iedereen moet er ook verstand van houden. Dus dat betekent dat je wel degelijk wat aan kennis moet en kan vragen, dat is de hoofdjury, maar daar niet alles aan moet overlaten. Maar dat moet je ook aan het volk vragen, want die viert tenslotte carnaval. Ja. Maar het die volk krijgt de helft mee. 6 liedjes uit Zuid en 6 uit Noord door de strot geduwd in dit geval. Ik denk niet dat door de strot is geduwd. We hebben 60 liedjes in de halve finale. 5 keer 6, 30, de helft ervan moet eigenlijk uit de regio komen. Ja. Nou, dan betekent dat daarin toch niet gesproken van worden dat je door de strot duwt. Misschien eindelijk kans. Ik ga me inschrijven voor kerkraden voor die regio, want daar komen altijd weinig liedjes. Dus we gaan dus nu inschrijven voor kerkraden. Dan komen we altijd in de finale. Daar helpt het wel voor, ja, daarom. Er is een ander punt. Je zou dus nog met een hoop sms-stemmen, Tom, binnen kunnen komen op een hoge positie. Hoe belangrijk, hoe financieel interessant is het eigenlijk om in die finale te komen? Hoe is het... Met andere woorden, de artiesten veel geld waard om in die finale te komen. Nou, dat weten we allemaal. Artiesten zitten aan tafel. Joep weet dat ook. Als je in de picture komt op die finaleavond, kijken een paar 100.000 mensen. Er kijken ook verenigingen die hun bühne ook bij een zitting gevuld moeten hebben. Er kijkt misschien de platenmaatschappij mee die misschien interesse in je heeft. Dus dan mag je wel €1.000 kosten aan sms'jes als je tenslotte daarna een paar duizend euro cash in. Ik zou wel eens willen weten wat het de LVK-finalisten de afgelopen jaren heeft gekost. Maar ik maak even bezwaar tegen als je zegt van... kijk, want als je sms-stemmen gaat kopen... dan koop je tegelijkertijd ook 2 andere stemmen voor andere artiesten. Hè? En dat is nou net het principe. Door 1 stem in het verleden toe te kennen, is de kans op fraude veel groter. Is de kans dat je bundels gaat kopen veel groter. Maar keihard beweren dat u fraude en ronselen kunt uitsluiten, kunt u natuurlijk niet. Hè? Nee, en daarom passen we ook elk jaar, althans als het nodig is, dat reglement aan. Ja. De tijden veranderen, de techniek verandert. Maar Joep, zijn er geen ICT'ers die dit waterdicht kunnen maken? Nou ja, wij hebben nu de verzekering gekregen dat dit behoorlijk waterdicht is. En geen enkele ICT'er kan ons garanderen dat het tot een lengte van jaren compleet waterdicht is. Maar als ik dit allemaal hoor, dan denk ik, ieder jaar is er weer gezeurd over dat LVK. Is het nog wel leuk om het te organiseren? Is dat er bij Idols gaat of bij... maar is het nog leuk om het te organiseren? Of denkt u, mijn god, daar komen ze weer? Ik zou me geen zorgen gaan maken als er niet meer over gesproken wordt. Want beter slechte reclame dan geen reclame. Nee, het gaat om beleving, het gaat om passie, het gaat om betrokkenheid. En dat is er voor het LVK. En als we iets nieuws doen, is het goed dat er discussie is. En moeten we dat ook open en transparant moeten we daar mee omgaan. En niet denken, oh god, daar mag kritiek op zijn. Nou, kom met andere ideeën, dan gaan we daar kijken. Maar we gaan niet bij elk kritiek zeggen en dan gaan we het compleet anders doen. Het is een kwestie van zorg dat je de traditie volhoudt. En pas aan als het nodig is. En dat is wat we elke keer proberen. En dan ben ik overtuigd dat deze verandering dat die uiteindelijk leidt tot een betere en een eerlijke strijd. En wat je ook over het LVK zegt. Er is, behalve dat er één is die 3 keer gewonnen heeft, maar over de kwaliteit van de winnaars is zelden discussie. 2-3 keer gewonnen. Ja. Sorry. Top, tot de zeggen we 3. Als Blije Heide zich gaat melden... Hein Simons levert een nummer in voor het LVK. Ja, fantastisch. Ja. Ik doe een oproep aan iedereen die al jarenlang meedoet om deel te nemen aan het LVK. Heeft grotere kans nu om in de finale... Want Kerkrade moet ook binnenkomen. Ja, en dat in eigen stadion. Want de Rodahal in Kerkrade, daar is komend jaar in januari de grote finale. Ja. Dat allemaal dus allemaal te volgen op L1. Die halve finales overigens die zijn vanaf komend jaar dus ook op vrijdagavonden voorafgaand aan die grote finale live te zien op L1 televisie. En dan de grote finale. Tom, in januari, wanneer precies? 30? Vrijdagavond 30 januari. Vrijdag 30 januari, is gezegd. Goed, dan, we hadden het al over hem, Hein Simons.